Station Utrecht Centraal. Pijn begint bij het feit dat ik oud ben en dat ik mij kan herinneren dat er vroeger een heel ander station was in Utrecht. Dus je zou het beste nieuwe Utrechtse Centraal Station kunnen zien als een torso. Er ontbreekt iets fundamenteels. Kijk, dat is tegenwoordig in de mode, hè, dat er zo'n piano staat waarop iedereen kan demonstreren dat hij niet piano kan spelen. Maar nee, de hal, dat vind ik wel, hè, leuk gedaan. Er zit een beetje beweging in. Is voldoende licht. Hij is ruim voldoende om die duizenden mensen op te vangen die regelmatig hier de nacht moeten doorbrengen omdat de NS onvoldoende functioneert. Dan heb je al die wonderlijke winkeltjes op het station. Kijk, dat je een sandwich gaat kopen, dat begrijp ik wel, of een tijdschriftje. Maar welke halve garen gaat lingerie kopen op het station? Dan moet je toch wel vrij gestoord zijn. Nou, je komt hier onder dat station terecht en dat stemt nooit vrolijk. Maar je stapt hier op de trein. En die perrons hebben wel een dakje, maar ze zijn niet overhuifd, zoals bijvoorbeeld in Haarlem of in Amsterdam. Dus als het een fijn Nederlands weer is, een windje met regen, dan word je gewoon zeiknat als je in Utrecht in de trein stapt. Kortom, leven Haarlem. Ze zitten niet slecht, maar het is niet comfortabel. De kans dat ik in slaap val is heel klein. Dit is de oostelijke glazen afsluitingswand van de nieuwe stationshal. En als u hier even naar buiten kijkt, dan ziet u wel meteen wat er mis is met dit hele station, wat eigenlijk geen station is. Namelijk alleen maar een hal. En dat is niet waar de overzijde. Dat is een gevelwand van Hoogkaterijnen. Dat is nogal een bouwsel. En bovendien is er tussen het station en de gevelwand nauwelijks ruimte. Omdat dat verjubeld is met dat afschuwelijke Hoogkaterijn. Voor een echt station is niet alleen een stationshal nodig, maar ook een stationsgebouw en een stationsplein. Als u een echt station wil zien, ga naar Haarlem. Als u wil weten wat je van een station kunt maken, ga naar het Hauptbahnhof in Berlijn. Dat kan ook. Dat kan ook.